Bij de WOC Vedersheuvel is vandaag de leefstijlmarkt. Nienke Bakker, waar moet ik me dan bij voorstellen? Nou, we hebben met verschillende organisaties, allerlei professionals, welzijnsorganisaties, mensen die iets betekenen voor 55-plussers, hebben we hier samengevoegd in één markt als het ware. Leuk idee, hoe is het idee ontstaan eigenlijk? Nou, we zijn met verschillende organisaties die al iets doen voor de ouderen in Nunspeet om de tafel gegaan. En we hebben gezegd, ja, hoe kunnen we dat nou eigenlijk samenbrengen? En hebben we een brainstorm gedaan en zijn we eigenlijk tot een leefstijlmarkt gekomen. En toen hebben we vervolgens gedacht, ja, wie moet er daar dan bij aanwezig zijn, om maar zo te zeggen. En op die manier zijn we tot deze invulling gekomen. Ja, ik zie heel veel organisaties eigenlijk staan. Je kunt eigenlijk je ring en een ketting kunnen kopen, een rollator, zwembad de Braken zag ik staan. Voor elk wat wils. Ja, klopt. Er zijn heel veel verschillende partijen, maar ook fysiopraktijken, mensen, podotherapeuten, pedicuren, maar ook voor massages. Als je wat meer wil weten over activiteiten hier die er te doen zijn. Er is voor ieder wat wils op de leefstijlmarkt. Ja, we zullen vast nog wel wat onderdelen missen, want het is gewoon heel druk hier. Ja, het is heel druk hier en het is een gezellige boel. Maar dat is alleen maar positief als er zoveel mensen op afkomen. We kunnen nu in het begin van deze middag eigenlijk al spreken van een succes. Nou, eigenlijk wel, ja. Als ik mensen met een glimlach naar buiten zie komen, dan word ik ook blij. Jij bent van Nunspeet Beweeg. Wat is de taak van Nunspeet Beweeg in dit geheel? Nou, als verbinders brengen we natuurlijk dan de partijen samen om bijvoorbeeld dit te organiseren. En we zetten ons uiteraard ook in voor de senioren, vinden we belangrijk. En met die intentie hebben we dit eigenlijk neergezet. Nu is het zometeen een succes, hè? Daar hadden we net al over. Dit is een succes. Krijgen we dan ook automatisch een vervolg? Ja, we gaan dan wel samen als clubje om de tafel zitten van hey, nou ja, hoe gaan we het vervolg samenbrengen? En hoe gaat het er dan uitzien? Je hebt het al een beetje in je hoofd, maar dat zal dan volgend jaar worden? Ja, volgend jaar of in januari moeten we dan aan denken dat je het twee keer per jaar doet. En nu is het een leefstijlmarkt, maar misschien moet het in januari een ander thema krijgen. Maar wel met dezelfde opzet om het laagdrempelig te houden. Als men deze markt nu gemist heeft, waar kan men dan terecht voor informatie? Nou, dan zou ik verwijzen eigenlijk naar de organisaties die aanwezig zijn. En die zijn veelal te vinden op de flyer of in de berichten die we ervoor verspreid hebben. En anders kunnen ze natuurlijk ook contact opnemen met Nunspeet Beweeg. Als ze zeggen, hey, we zouden graag iets meer informatie willen, verwijzen we altijd door.